Fort, Maïsa. Mijn dochter woont hier en we zijn ieder jaar in Friesland en we gaan steeds ergens anders staan. Nu zitten we op de camping in Tjitjkerk, als ik het goed zeg. Rieptjerk. Ja. En we zijn met de auto, de fietsen op de auto. En dan hier maken we gewoon een rondje. Straks gaan we langs de Waddenzee. En dan zo'n 40, 50 kilometer per dag fietsen we iedere dag een andere route. En we vinden het hier prachtig. Dus het is eigenlijk wel elke zomer even een paar weekjes naar Friesland. Ja, zeker wel. En dan zoeken we vaak een andere hoek uit. We zijn in Gaasterland geweest. We zijn in de buurt van Bolsward geweest. In Zuidoost-Friesland, Opijnen zijn we in de coronatijd geweest. En nu hier in Rieptjerk. Lekker dicht bij Leeuwarden, is ook wel fijn. En hier achter de terp van Hegebeintem, zijn jullie daar eigenlijk met zin heen gefietst of is dat puur toeval dat jullie hier nu langskomen? Nee, we hebben gisteravond hebben we weer een route uitgestippeld. En met name ook even gekeken naar dorpjes met oude kerkjes. Want dat is een beetje mijn hobby. Kerkjes bekijken, alles alleen maar de buitenkant en aan de binnenkant even kijken naar de orgels die er eventueel in staan. Want ik ben zelf ook kerkorganist, dus dat heeft dan ook een klein beetje mijn favoriete rol, zeg maar.